Hoewel Elise niet de liefde vond bij boer Bastiaan, heeft haar liefdesleven toch nog een happy ending gekregen. Ze is al ruim 2 jaar gelukkig met haar vriend Jonathan en nu zijn de 2 tortelduifjes ook nog in verwachting van hun eerste baby samen. Enorm dankbaar en vervuld van liefde dat onze allergrootste droom mag uitkomen. Wij worden papa en mama, schrijft ze onder de foto waarop ze een echo van de baby vasthoudt. Ook in de hashtags onder de foto schuilt een boodschap. Zo gebruikt ze de hashtag vruchtbaarheidsproblemen en vervolgens uiteindelijk komt alles goed. Elise verwacht haar eerste kindje in december 2022 ter wereld te brengen. Het geslacht van de baby heeft ze nog niet bekendgemaakt.